Goedemiddag, goedemiddag. Goedemiddag, goedemiddag. Volgers. Jara Congo. Ayo. Goedemiddag, goedemiddag volgers. Walosa heb zat op een schaakmat. En je mag niet praten. Je mag niet de waarheid zeggen. Mensen worden boos. Want je gaat... De matak de... Pas sukru de mam de toe. Ik ben tenminste blij dat Bronte heeft geluisterd en Bronte heeft gezegd hij gaat niet meer mee. Ik wil eigenlijk ook aan meneer van de Partijlo vragen, Mansaramno, hoe die meneer heet. Als jullie geen betere mensen hebben om eindelijk de mensen die niet naar de stembureau zijn geweest, de mensen die geen hoop meer hebben in politiek, de mannen waar je een niks meer op politiek, ondernemers, sang, Sademashi is de man dat je op go, internationaal ook. Dus mi breedte tak Bronto te kwa boom besluit. Maar Bronto moet tegen wansani. Binnen 16 maanden of binnen 2 jaar komt dat het trafasi. Isa tegen mi baka sami tegen you is de. Lukus opsa. Daarom taki tak nanga atra bradafi. No me kagolek minister tu. Usukwa bumang. Omdat hij tapas kakbord lolosan epsa sa uno no sabi. Voor mensen. Nee. Ik ga het... Die heren komen zo... Dadelijk breng die asfalt beneden voor jullie. Ze komen op die motor te verwisselen. Van die port. Ik wacht op hem. Dan breng ik dadelijk die dingen voor jullie hoor. Oké. Ai. Dus... Meneer Bronto, isa bij een zuurtje die me van lollipop jimera baka 2 jaar. If hij gozo doro en misschien wat toemang, toch minister voor OW, no meer atna outro minister voor Financiën. En mina abe persoonlijk nanga de man samotaki komt het duidelijk. Mi be op een training ba, wa meneer Raoul. En teme yerening dat we go onderzoek. En meneer Raoul is van allemaal die we hebben gehoord, die van minister van Financiën zou worden. Mino sabama stress refiara. Dus we nog tak dadelijk tak, omdat mi sabama, omdat na DC. Maar if IMF derde lijn uit tegen me tak na wan boemang. If de man van mijn familie heeft me wel, zat na internationaal EU, na in Amerika iwan aantal financiële sector. Mijn man komt op mijn familienaam. Amerikaan of zo en zo. Maar goed. Raoul, waarom het echt goed, waarom is het sapotan en dadelijk. Maar mijn abba papieren na mij, anders, maar mijn tak na papieren zo lezen. Dan is die man eigenlijk, nou, enigste van mijn boeman sa de ma poti. Maar moet tegen leti, en mi schrijven poti. DNA, als je gekozen bent als volksvertegenwoordiger, en geloof me,
Mensen die me vaak volgen. Ik zou nooit daar gaan zitten met 300 stemmen. Ik zou voor de politieke partij doorwerken. En mensen achter me hebben die me ondersteunen. En dat is het verschil. Want je kan niet 200 stemmen of 300 of 500 of 1200 stemmen hebben. En je wil minister worden. Als een politieke partij meer dan 10.000 stemmen heeft gehaald, dan zeg ik dat u abkader, u abisma, en even een abing, go zoeken, zoek wat technocraat poti, eindelijk wat lezen voor zorg als samenleving, die ze, dat u loba kondre. Maar ze zou presenteren no de. En dat tifiloos man, zei tak dondo sani. En dan een stap met taki. Toch tandloos. Sa minogi respons op dat. Want mine taka masana op een waarde toevoeging in de samenleving. Want mine is kak. Met tak van de sante. If je lobbying of je no lobbying. Ik ben voor eigen rekken gekomen, no? Kijk, die mevrouw is daar. U bent meneer? Oh, u hebt die 200 trekken gekocht. Oké. Ja, zie maar. Ja, je mag het nemen voor 57. Het is niet 850 met die koers, maar je mag voor die oude prijs nemen. Hoor? Ah, ja. Ik ben even bezig. Dat is spannend. Oké. Ja, mensen. Dus, omdat hij politieke voorzitters moeten een keertje ook gaan leren. Dat mensen gaan wijs worden. Ja toch? Anders moet hij gaan. Hier meneer Rabon Abraham stak ik bij toch. Als we niet oppassen, gaan we naar IMF moeten gaan weer. Onthoud sangs mij takeren. Terwijl ik in bari, im sapere drongen na keren. You kan go pot een man op een ministerie, sanap dit is zo'n internationale kijk op zaken, op geopolitiek. Men moet een keertje weten dat we soms geleid worden door internationale organisaties. Want als je niet oppast, ik heb het al maanden terug gezegd, mitake momo terug ba, is ja dala toch, u go zoeken de euro life voor me. Adala, ook 50 zetten. Look me nou verhoog. Maar je zou met mij bel met dat. Meneer Nankusi, wat wordt de eerstvolgende container bruine bonen? En ze rekenen al uit. Als de containers over een maand komen. En de koers gaat naar 50, 60. Ik zet niemand hier op te jutten. Ik zeg wat het waarheid is nu. Dan wordt een blik bruine bonen dadelijk verkocht voor 90 en 105 gulden. Is maar één voorbeeld. Wanneer dadelijk iemand sardine bestelt, en we kwaliteitssardine willen eten, gaat een blik kosten 80 gulden. Dan willen jullie importeurs uitschelden. Maar wanneer er geen goede ministerraad of personen die het geloof terug moet brengen naar die mensen die niet gestemd hebben, het geloof in politiek weer moet upgraden, ondernemers het geloof moet geven van jere no miwa epara gerere maar mina man asasa me shijaso mabi freken sananku sin taki 6 mun terug naar 3 mun terug.
Motego wansani. Tide giraal overmaken. Met dat giraal era. Je bij money via bepaalde cambiohouders of massa money. 43 golu era. 43 golu. Want de money dat in oma stort cash. Minus op sopsa, munde tanga money. Minus op sopsa, dan gaan douane koers op sa dinsdag. Want er is geen beleid daarop. Iedereen wacht. Iedereen kijkt. Elke ondernemer kijkt. Wat ga je aan die Surinaamse leving? Wat ga je aan die ondernemers die geloof hadden of hebben? Ja toch? Unom jama dat aandacht. Mi ei voetwa volk op. Mina danga aandacht meneer Loa no? Mina gisma aandacht. Mina blik me bliksma in. Ede weer mi ede. US. Ik doe alleen met US zaken. Met Nederland doe ik heel weinig. Rozijnen, krenten, pruimen. Is ook helaas verhoogd in Turkije. En dat is euro. Op een doos moeten we 8 euro extra betalen. Verscheping is duur. Isabito. Goedemiddag, Mayra. Dat is 38. Luister. Laat me u uitleggen. Is het Maureen Bangil? Maureen Bangil. Wanneer een ondernemer of een cambio of wie dan ook 38 koopt. Ondernemers kunnen niet zomaar bij iemand gaan kopen 38. Want je gaat er niet kunnen storten. Wanneer ik praat over giraal overmaking. Giraal. Wanneer ik iets zeg. Aan het tak tegen wissel. Mego bij. Is dat toch? Dus dat moeten jullie ook weten. Jullie moeten ook weten. Wanneer een ondernemer of een importeur dollars koopt. Kom je tegen wat toe vast aan Europa. Want voor mij boemvoerspannen zelf vast aan Europa. Wanneer een ondernemer een dollar koopt voor 43,50. Dan rekent die importeur 45 SRD. Dan kan tak aan mij voeren. Maar dat is het niet. Omdat je hebt overmakingskosten. Dan heb je nog kosten die je moet betalen. Voor geld die je nog hier en daar moet betalen. Je moet op een containerverzekering is ook verhoogd. Dat de kost ondernemers usap ze takeren. Ik zit al, laat me goed uitrekenen hoor. Ik zit al 39 jaar in de import. Ik zit al 26 jaar in de export. Dan weten jullie ook een beetje wat ik doe. Ik ben niet op sensatie. Dus die meneer zonder tanden die sensatie doet. Hij moet toch gaan bewijzen wat hij doet voor Suriname. Isabi? Ja, plastic naar de manati. Dai sabi fa de sane kondiri tapa tego bai. No cosa supermarket. No cosa snisi say dry one supermarket. Wana e wasabi fai pai faya watra nga rokomang. Mi dry supermarket ba? Ano wang, ano tu? Mi dry o me supermarket. Telangala siya bif tap den wat inawa yere koskosi fuan tusma. Sano sap over sa wetaki. Ja toch? Desmay ko na Western Union. Desmay ko tek de 50 euro na nga $20. Ay nisapta mi aba informasi dati. Datas mago broke money. Dat je ziet des mij gwa suri bet. Dat dadelijk je taki met taki. Dat zijn mensen aladei. Mensen die het weten waarover ik praat. Als ik praat over Western Union.
De mij kies de €50. De mij wisseling. Dus maar zij rokotranga naar Holland of Amerika. Zij zijn de money kom. Dat we kost mevrouw Rivos. Uang takwa tut sante kasma. Maar we longo te kasma money. Dan we go play suribet. Of bet surfasaning. Mine tak no mag play. Maar chara her money go dape go store. Dat hij mevrouw Rivos taki. Dat we wrak. Dat nou waarheid. Allemaal sapote hoop. Sa mevrouw Jenny Simons elect president. En dat de onder een druk. En is de mitakenkba. Na engo musteka besweji unsrana maara. Want if aki somesting, like samitak is dekba, dan ook arki want to kwaks halver, ja toch? Like van want to ma poto minister, wa minister voor sport en jeugdzaken. Mevrouw Jenny Simons, iedereen heeft het al door. Iedereen die een beetje verstand heeft, mevrouw Jenny Simons, heeft het door dat meneer Abdul Ghafour zaken leidt. Iedereen heeft het al door dat een bepaalde groep, wat u praat over integer, mevrouw Jenny Simons, dat wij lukken. Sakan, im arki bonsa metakera. If je schrijft aan im arki bonsa metaki. Mina tak na desma sak, desma kan go. Maar if osona pinyang, if osona brede, dan moeten ze geen last zijn van de staat, van de belastingbetalers. Want die mensen betalen geen belasting. Dus, you know, te je taki, of je te schrijven, sap ze je schrijven. Jere? Mina taki, mine gunde man. Imak bay suri betja. Masok sap go om nanga yup chiso money say abi. Dat mi wataki. Of inawa bakray. Dus te piki mi. Nanga de fake account funo. U sap sa we piki. Want if you go etek fire. If you go etek fire. Dai sorry ware art. Want ten lanti dalek. Komt dat je trafasi. Dadelijk de DNA-leden zou gosdong. Dat is semman die si. Zij batak ane gobong. Ala de DNA op dape last voeding. Want do go play begi man. Do kos de man. Do kos Jenny Simons. Do kos Ashwin Adin. Do kos een fama disnes outro minister Binnenlandse Zaken. B. Nee, wat takken aan mij. Bihari, ik ben diep teleurgesteld toen ik bouw van Misikaba hun nam. U bent niet de enigste. Jere no. Nou mek mi tak chocolade Mars. Kona nga yu echte ID de ep mi na mo piki yu. Dat if you wani, want mi ne pot san tap film. Mi, no sibi me lang agi if me giwa money. Bigi sipa mo for doro fa wenkri, dan me buy one sanji. Yara? You know, sab ome my family lastig aladi. Dus if you know want bellen lekker, def je rustig. Arike? Meneer Newara heeft geen twee gezichten. Hij is oprecht. No, mine erger misrefi, mijn pikama, mine erger misrefi. Tem smoke mi sigara mine erger misrefi ara. Hele mo sukwa vrouwen Holland no, wat de sigara kon diri. Ik moet een paar leuke dames zoeken in Nederland baya. Saka zijn sigara jimera baya. Want dat hoor me lekker. Rudy, is dat mi moro, is dat mi erger toch, Rudy?
Je kent me toch van Oseer? Je weet wat ik gedaan heb, toch Rudy? Je weet het toch? Alleen ik kon papa dingen in zijn gezicht zetten, toch? Dat weet je toch? Noor Salim past helemaal niet bij LVV. Algo is agrarisch gestudeerd. Hij is de juiste man daar. Is uw mening? Lalini Gopal is toch vrouw van Abdul Ghafoor? Dat heb ik vernomen hoor, naar mijn mening. Is dat Miera aan dat toe, mina bewijs. Maar het lijkt erop dat het is, of dat het niet is. Mevrouw Jenny Sumos zal het ook weten. Die informatie is bekend bij de inlichtingendienst. Maar als meneer Abdul Ghafoor maffia wil spelen en mensen wil zetten, moet mevrouw Jenny Simons zelf weten. Ja? Het is goed dat jullie dingen plaatsen en de dingen aan me zeggen. Toch? We gaan kijken welke. De sigara voor Cuba Moro Sweetie. Ik kan verras me. Maar was er nog wat op je maar teacher de sigara? Nog was de sigara cha sigara gim koera. Ariga, maar misal tak de wan cheer me, Dex. Misal tak de wan cheer me. Maar ja, o actie me san no man. O share me video. Mix mat begin tak de man. Nou actie me. Dus Algo is een boef. Noor Salim is landbouwkundige. Oké. Nice. Joga de baas. Ai, Fawaka, goedemiddag. Goedemiddag mensen. Ai. Glenn. Drill. Transparant is. Laat me kijken. Laat me die meneer Glenn zijn dingen. Profielschets ministers, president-elect. Kunt u per ministerie profielschets kenbaar maken? Transparantie is vereist of is het een politieke modewoord geworden? Indien bovenstaande lijst juist is, mocht zijn, is het volk weer voor de zoveelste keer belazerd door de politiek. We kijken het systeem op deze manier. We misgunnen niemand. Maar de eerlijkheid moet gezegd worden. Eerlijk is eerlijk. Maar de helft van de lijst geeft geen goed gevoel. Kalu uit Curaçao, lobby. Dank je, Amina. Dus, mensen, jullie moeten de waarheid schrijven. Want tegen Kossi, dan kunnen ook de beleidsmannen, die mannen die minister, kunnen ook meelezen. Dat er volop nog een bepaalde sma. En de wet moest change. Want if we not change the wet, if we not change the wet, binnen een jaar, misref al werk mee, voor mij de wet disco en me horen op de hoogte. Small tekens, maar no teken, voor mij een change kon echt. Meka change ko echt. Isabi toch? De hele lijst moet gewijzigd worden. Bepaalde gasten morgen geen minister worden. Hij lijkt op een vlooienmarkt tot nu toe. Joga de baas. Ik hoop dat de andere mensen ook lezen hoor. Als er technocraten zet, dan weet je dat één team hebt van kennis. Als je technocraten zet, dan weet je dat één team hebt van kennis van zaken. Oké. Waar hebben ze Atna gehaald om minister Financiën te worden? Deem actie de maera, no actie mi. Mina klokkenluider, no? Of mina newara. Ze moeten die dingen goed nagaan hoor. Maar volgens mij hebben mensen nog niet door dat de VHP'ers een aantal, ik zeg niet de VHP, de VHP'ers die boezemvriend zijn
van Abdullah Gafura. Toch, dit soort zaken ook meewerkt om mensen te plaatsen dat het door moet gaan. Maris Blade, kom meehelpen. Vraag de president Jenny om in de corruptieonderzoekteam te zitten. Van mij go actie Mikado Blade. Lea, goedemiddag. Odi, Atna was financieel directeur bij de EBS. Dat heb ik vernomen, ja. Roy, goedemiddag. Ik weet het niet hoor. Maar in geval, ik heb wel besloten, als ik ga kijken als ik verder moet gaan, want de leeftijd niet laat in tomorrow. Als ik verder moet gaan, als ik moet stoppen, want ik eigenlijk die ondersteuning echt. Ik zal huilen. Ik zal een rode kaars aanmaken over een paar maanden. En ik zal bidden voor jullie. Diep in mijn hart. Diep in mijn hart. Is dat de mataka ati e broedu sa yeshi. Ik heb sa yeshi. Nach de altijd sa yeshi. Ko hoop taka a change. Klopt. Als je over kader praat, is dit kader. Is normaal. Zij heeft gezegd dat een ieder nodig. Dat zeggen ze allemaal. Maar het verschilt van mens tot mens. Het verschilt tot mens tot mens. Ik ben nog niet opgeroepen, dus ik weet het niet. Ik hoop dat de corruptie wordt aangepakt. Je hebt gisteren gezien, Gerald heeft toevallig 1 gefilmd. Maar weet je hoeveel? Isabito. Weet je hoeveel plaatsen gisteren? Hoeveel documenten zijn weggehaald? Hoeveel computers zijn weggehaald? Hoeveel voertuigen zijn verdwenen? Hoeveel machines zijn verdwenen? Toch, Lea? Je moet niet stoppen, tante Jenny steunen. Iedereen krijgt mijn steun die het echt meent met Suriname. Iedereen krijgt mijn steun, Lea, die echt iets wil betekenen voor deze samenleving. Zeker weten, Marvin. 100%. Dat is 100. Sergio met druk door era. Momo tegi leti. If mi tak over wan torno no defa. Sam money mang te ya money. Kom ik jou choose of ator dat even. In a tori voor pensioenfonds voor Billington. Ugo onderzoek sa met taki. Journalisten, gaan jullie onderzoeken wat er is gebeurd? Dat de zaak geseponeerd is van die Billington pensioenfonds. 12,5 miljoen euro van Billington pensioenfonds. Ik vraag journalisten hier. Is er herhaald? Gerald, Star News. Gaan jullie onderzoeken over het kwestie, laat me het zo noemen, Billington pensioenfonds. Ik heb stukken gelezen gisteravond. En ik heb stukken vandaag onder ogen weer gehad. Dan ben ik bang. Laat me voorzichtig zijn. Als er gelden terug gaan komen. Alle gestolen gelden, documenten die op waarheid berusten. Laten we zien, mensen. Over 6 maanden ga ik wel een besluit nemen. Geloof me, als ik verder ga in Suriname, of ik verder ga in een ander land. Want als mijn kinderen en ook jongeren niet meer het geloof hebben
wat er gepresenteerd is, en ik werk veel met jongeren, en ik ga die jongeren die niet naar het buitenland kunnen gaan, die het niet breed hebben, blijven ondersteunen. Ik heb ze ook gisteren gezegd, ik zal blijven ondersteunen. Want als we hun niet ondersteunen, en hoe alle politieke geplaatste personen op topniveau praten over de jongeren zijn onze toekomst, de jongwangs aan de nou ook toekomst, dan wil ik niet zeggen wat ik gisteren aan boeken die moesten gekocht worden. Ik ben niet op sensatie, tandloos man. Niemand en ooit kan me betrappen ergens waar ik met mensen op Facebook, op social media, wanneer ik sociaal bezig ben, sensatie te maken op Facebook. Ik doe het uit het diepste van mijn hart als Surinamer. Teme dusani, mine dusan da me denki misrefi. Mi chinsre sami abi mine denki. Maar als dit wordt gepresenteerd, mevrouw Jenny Simons, u hebt alles in uw handen nu. Laat een paar chamars en chaprahas, die landvernietigers, u niet leiden en niet in een positie te plaatsen dat wanneer u de benoemingen hebt gedaan, dat mensen geen geloof meer in u hebben. U gaat problemen krijgen. U gaat zwaar problemen krijgen. U gaat zwaar problemen krijgen. Je ziet hoeveel keer ik het herhaal. Ik ben in touch met het bedrijfsleven. Ik ben in touch met studenten. Ik geef geen show weg. Laat dat duidelijk zijn. Ik heb een breder netwerk. Niet die tandloze man die zit te schreeuwen daar. Nee, wara dit, nee, wara dat. Wanneer ik levensmiddelen breng en ik een koers van 30 wil hanteren, is het mijn probleem. Ik weet hoe ik het doe. Wanneer ik sardine ga brengen en een koers van 30 wil, is mijn probleem. Wanneer ramensoep komt en ik wil een koers van 25 hanteren, is mijn probleem. Omdat ik het meen met het volk. De mensen die me uitschelden, die niet weten, hou jullie mond dicht. Want vanaf 83 doe ik mijn bijdrage naar Surinamers toe. Naar Surinamers. Dat ben kara winkri dat ben Latour voor no blakama winkri. Ga informeren op Latour 2. Ja? Mijn moeder was modeste. Dat ben karmi pap, meneer Singer. Dus tegen we tak we kost mi mananga mi pa. Dan go informeer. Om me crossi mi mabe naigip chi gratis. Sam bopsi na kusing. Doe je als samenleving disi. Dat smabe ap naaimachine na in de osso de be pai 50 cent na nga wagolo. You tandloos. You me piki. Te we tak over me. We kost mi manga mi pa. Dan mi piki un tide. Go informeer. Een paar bedrijven maken echt een potje van, ja. Maar zijn die hit, laat me u zeggen Roy Anand Bahadur. Dan praat ik niet over Subisco, over hem, over Pacific en een aantal nog. Maar je mag één ding weten. Ik noem ze politieke partij hit en run bedrijven. U gaat zelf zien, ze gaan allemaal weer dicht. Maar wanneer je aan mijn vader en mijn moeder komt, wie was wel een mitra van jou?
Is mijn oom toch, mijn vaders broertje toch? Mijn vaders broertje. Ronaldo Marto, mijn vaders broertje. Mijn familie is zeer groot. We hebben familie met technocraten gestudeerde familie. John! Je ziet al wagi van mij op het dag. Wie is dan wat klant? Tapa wagi ata. Waka go tapa, maar de ina mag zijn. Ja, tapa eruit van me. Je shasa niet toch man, brada. Ai, ai, ai. Zak. Zij is Ribi. Oh. Je hebt tot 4 in de ochtend gewerkt, no? Oh, dat wist ik niet. Sorry. Sorry hoor. Met wie had je gisteren gewerkt? Oh, je hebt die linkervleugel helemaal schoongemaakt. Oh, sorry. Maar misschien je jonko toch? Ai, power. Maar maak je eruit voor me dicht. Die meneer is binnen. Ja, je mag het... Ach, nou een klant. Tapping. Sorry hoor, mensen. Dus... Ik stoor me niet. Maar ik moet zo wel de waarheid een keertje zeggen. Want ik ben niet op sensatie wanneer ik dingen schrijf en mensen lezen en antwoord geven. En had ding. Het gaat bij mij om bewustwording. Ik heb ook iets opgemerkt van die tandloos of anderen ook hoor. Dat ja, je hebt maar 115 of 120 mensen die hebben gestemd. Laat me het weer herhalen. Ik heb zelfs advies gegeven om een bepaalde kandidaat te stemmen. Het gaat niet om Nankusing, Neuwasing. Het gaat om die mindshift. Het gaat om die out of the box. Ga kijken welke persoon die zich als DNA-lid of volksvertegenwoordiger heeft geplaatst. Dat heeft gezegd van, hé, mijn DNA-kandidaat. Maar als je stemt op de man dat hij nou een valkboek is om ik toe. Ga na. Ga jullie na. Dus wanneer mensen mijn moeder en mijn vader uitschelden. Scheld mij uit. Hoe kost me? Ja, maar dan kost me manga mi pama. Want toen is het bijdragen voor me manga mi pa. Ja, dan aan mijn familie. Abong? Hé mensen. Alleen ik kom mooi man, mooi lekker weer. Dat is heet. Die roldeur, die ene roldeur. Shalini. Roldeur, die grote roldeur. Ai, sorry hoor mensen. Sapte is doen je je bepaalde zijn dus je moet stak toe. Hey mensen. U share video die lobby. Maar laat ook kritisch blijven en de waarheid spreken. Yes? Ik hoop dat je niet Simons kies aan bos kapot is. En hij change het systeem echt. Koluko. Mensen, nog bedankt voor het sharen. Bedankt de mensen die me poweren. Elke ochtend. Power. Ciao.